Het gaat goed met het toerisme op Curaçao, maar het zou beter kunnen. Dat blijkt uit het strategisch ontwikkelingsplan voor het toerisme. De Extra schrijft er vandaag op de voorpagina over. Normaal komen er meer dan 26 miljoen toeristen naar de Cariben. Curaçao trekt minder dan 500.000. Curaçao zou er beter aan doen om te zorgen dat de toeristen die toch al naar de Cariben gaan ook Curaçao bezoeken. Dat is een van de onderdelen van het strategisch ontwikkelingsplan. Een man is gisteren in Boca Samyn neergeschoten. Dat gebeurde nadat hij bij de Boca Minimarket enige tijd had gediscussieerd met iemand en de dader heeft daadwerkelijk geschoten op het slachtoffer. De man die geraakt was door de kogels kon daarna nog enkele meters een straat inlopen, maar zakte uiteindelijk in elkaar. De ambulance heeft hem naar het ziekenhuis gebracht waarbij hij wordt behandeld. Zijn situatie is ernstig, zo schrijft de Extra vandaag. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como ta comini abo. Onbekenden hebben een muur opengebroken in de buurt van Dokweg van een gebouw waar alcohol wordt verkocht. De dieven konden naar binnen kruipen en hebben daarna verschillende flessen alcohol meegenomen. Het is niet precies duidelijk om hoeveel flessen het gaat, maar de Extra weet te melden dat het om een behoorlijk aantal gaat. In de buurt hangen verschillende veiligheidscamera's, die worden momenteel bestudeerd om te kijken wie de inbraak heeft gepleegd. Deze week vindt het Interparlementair Koninkrijksoverleg, het IPCO, op Curaçao plaats. Verschillende organisaties zoals Amnesty International, Vluchtelingenwerk Nederland en de lokale mensenrechtenorganisatie Human Rights Defence Curaçao hebben een brief gestuurd over de opvang van ongedocumenteerden. De organisaties maken bezwaar tegen het feit dat mensen worden opgesloten die hier asiel of opvang komen vragen. Ze pleiten ervoor om een humanere opvang in te stellen waarbij mensen in vrijheid en al dan niet tijdelijk legaal verblijf. De Association di Pastor dan Christian, de APK, de Vereniging van Christelijke Pastoors, maakt zich zorgen over het feit dat Curaçao als homovriendelijk eiland wordt afgebeeld. En ook de opmerkingen van staatssecretaris Alexandra van Huffelen over het openstellen van het homohuwelijk zijn bij de APK in het verkeerde keelgat geschoten. De APK benadrukt traditionele waarden en een huwelijk tussen man en vrouw. De doorgang van zware trucks door Julianadorp is al lange tijd een punt van zorg en overlast in de wijk Julianadorp. Er hangen borden die ervoor moeten zorgen dat de trucks uit de wijk blijven, maar niet iedereen houdt zich eraan. Bewoners hebben deze week een oproep gedaan om ervoor te zorgen dat trucks uit Julianadorp blijven. Een welverdiende eer voor Andrew Jones, een van de beste honkballers uit Curaçao. Hij is opgenomen in de Georgia Sports Hall of Fame. Andrew Jones kwam tot grote hoogte in zijn tijd bij de Atlanta Braves en krijgt nu de eer die daarbij hoort. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.